Ik ben Nele van Melder, ik ben een studente van de Vrije Universiteit van Brussel. En wij zijn hier vandaag uitgenodigd om de Career Day van DME te komen meebeleven. En onder andere hier ook een bezoek te brengen aan de Neptune. We zijn hier juist aangekomen. Het ziet er enorm impressionant uit. En het interesseert mij ook enorm om meer bij te leren over DME en de projecten die hier die gebeuren. The idea is that we are going to be a work ship, and then everybody is working their shifts, and it's a 24/7 operation. It's like a factory and an office and your home in the same time, moving from port to sea. Ik vind het eigenlijk geweldig om eens te zien. Ik ben nog nooit op zo'n platform geweest. Het is een geweldige ervaring om eens een keer te kijken hoe dat in zijn werk gaat. Want je ziet op Discovery Channel zowel series en dit is toch eens een keer in het echt. On a pu voir donc le Neptune, voir un petit peu comment est-ce que ça marchait, voir un petit peu comment serait la vie d'un ingénieur ici sur le bateau. De Career Day vind ik een mooi initiatief van het bedrijf, een goed initiatief ook. Het laat doen om de mensen kennis te laten maken met wie we zijn en wat wij doen. En ik vind de opkomst zeer talrijk, dus ik ben daardoor aangenaam verrast. Ici, on a vraiment pu parler avec des ingénieurs et parler avec les directeurs, etc., pour vraiment se rendre compte des possibilités de carrière qu'il y avait. Moi, je me ferme aucune porte, c'est-à-dire que c'est clair qu'il y a des possibilités de carrière qui semblent plus difficiles que d'autres. Maintenant, on verra bien, oui, peut-être.